toestand van de morgen. Bijvoorbeeld bevrijdingsdag alweer een dikke oorlogweek efter us leidt, maakt ze haar in koudem kleer voor een nijgezetje. De Koninklijke Militaire Kapel Johan Willem Frieso komt er takomweek aan het om een concert te gaan. En het is deze keer net samen een concert, want verschillende orkestleden die vertellen in filmvorm haar een familiegeschiedenis uit de Tweede Wereldoorlog. Hoornspeler Sjoerd is een van haren. En verslagjouwer Jantine Weidenaar die zocht hem op in Koudem en moet direct zien heid, Rinke van der Veen. De zinnen skient hier in Koudem op Liekeltje. En Liekeltje is net een persoon, maar is een prachtig mooi scootje dat hier in het wetter looit te blinken, kinkelsissen. En dan jij ik wat geroezemoes in de roef. Dus ik zal even op het scootje en dan moet ik naar beneden. En dit prachtig mooie scootje is dan weer zo verbouwd dat ik hier trapkies zit. Maar ik moet even klimmen. En dan gingen we naar beneden. En dan zag ik hier de familie van der Veen. Ik zou hier op tafel voor en dadelijk al ik heb papieren en paparazzen lezen. Wat is dat? Oh ja, dat is het boek dat staat de hele geschiedenis van de familie van der Veen in. Foto's, knipsels. Ja. Want Jim heeft wel een verhaal, hè? Ja, zeker. Ja. Met prachtige verhalen. Ja, en een van die verhalen die komt dadelijk in de schijnwerpers te staan bij het grote concert van de Militaire Kapel Johan Willem Frieso. Een ere kan ik me zo voorstellen. Zeker weten. Dat is heel mooi om uit te maken. En dat gebeurt net elke dag. Nee, want hoe is dit zo ontstaan? Het is dit hier natuurlijk 80 jaar bevrijding. Dus moet er een bevrijdingsconcert komen en het luistert iets oors dan dat mensen gewend binnen. Dus we hebben zocht naar hele persoonlijke verhalen vanuit het orkest. En daar ben hele mooie muziekbeelden bij zetten en fantastische muziek onder. Nou klinkt dit wat bescheiden, want een van die prachtig mooie verhalen, dat is Jim verhaal. Jo speelt hoorn in het orkest. Hing je voor een dadelijk idee van, ik moet me hier voorop, Jan, mijn familie heeft wel wat te vertellen? Nee, net gelijk, want ik wist net alle verhalen uit de familie. Dus ik wist even, met mijn hart in gesprek wist van wat er al gebeurd in die tijd. En toen dat je het hier, toen dacht ik wel van, wow, daar moet er zeker wat met want. Toen werd ik heel enthousiast. Ja, wat dacht je dat je zoon ineens bij je kwam van Hart vertel eens? Nou, dat vond ik prachtig nou. Ja, ik stem er direct mee in. Ik zou dat doen. Ja, want we zitten net vaneerd op dit scootje. Dit scootje heeft een verline met Jim familie. Wat voor rol heeft het scootje spelen bij Jim in de familie in de oorlog? Nou, een grote rol. Voor de onderdoekers. En, nou, die gebruikten het scootje dan om zich te verbergen op een maar. Nou ja, niet onverlijnd, dat is ook eigenlijk gebeurd. Dus dat is wel belangrijk. En verder moesten ze aan kosten verdienen. Maar alles wat ze dus maar krijgen konden om te vervoeren. Dat we een bezaaltje voor de CD hersendiend. Nou, en turf, nou van die, alles bieden. Alles wat ze maar krijgen konden. Ja, maar je zegt hier hebben onderdoekers op zitten. Wij zitten hier nou in de roef. Wij kunnen amper steen, zo krap is het. Hoe giet dat? Nou ja, die zitten hierachter nou in het rom. Dus daar die onderdoekers zitten. En dan looide het scootje gewoon hier in Koudem. Hoe giet dat? Nee, dat scootje dat loopt maar in de rijden. Goed voor scholen? Goed voor scholen, zou zo wat voor kamervliegen heen en komen. Wat zijn de reacties in het orkest? Want je bent een van de vrouwen dus die het verhaal vertelt. Hoe reageerde de oren? Ja, het bent natuurlijk voor jou een hele verschillende verhalen. Maar in uw geval vinden ze vooral de interactie die ik met mijn hart heb, vinden ze heel mooi voorkomen. En het verhaal op zich is natuurlijk ook geweldig spannend. En de muziek die versterkt dat er nog maar.